Nu voor ons is het vissen echt een recreatieve bezigheid geworden. Vroeger was het natuurlijk heel anders. Het was vooral een armenmanskostje. Want de zee was natuurlijk van iedereen. Dus als je de garnalen eruit haalde, dan had je goed lekker eten. Ik ben Ina Nortier van de paardenmalkerij in Oostburg. En jullie laten hier zien hoe het garnalenvissen met trekpaarden in zijn werk gaat. Hoe zijn jullie er zo toe gekomen om in samenwerking met het Visserijmuseum dit te demonstreren? Ja, dat is gewoon iets wat door de tijd gebeurd is. Wij doen allerlei activiteiten met trekpaarden en zijn eigenlijk ook altijd op zoek van wat kunnen we nog doen voor leuke dingen met trekpaarden. En toen kwam op een gegeven moment een oom van mij tegen, die altijd ging vissen en die trok zelf het net. En die zei van nou, ik heb eigenlijk wel een goed idee als jullie je paarden nou eens voor mij net zetten. En zo zijn we dat gaan doen en dat was eigenlijk hartstikke leuk. En toen zagen we ook gelijk dat er best veel bekijks was, veel interesse als je bezig was. En dan ga je een beetje op zoek van hoe kunnen we dit nu eens aanpakken, want het kost best wel heel veel tijd en ja, je spulletjes, alles roest. Je moet toch je een beetje inspannen met goed materiaal. Dus we waren een beetje op zoek hoe kunnen we dit nu eens in een arrangement doen dat dat ook commercieel aantrekkelijk is, zodat je het ook kan blijven volhouden. En zo zijn we met het Visserijmuseum in contact gekomen en die heeft het arrangement gemaakt. Ik heb hem al. En hij mooi gedaan. Meenemen, dat mag. Deze mag je meenemen. Ja, mag je die meenemen? Ja, die mag je meenemen. Maar die moeten we eerst nog koken, hè? Ja, dan gaan we hem koken. Lekker. Deze gaan we koken. Lekker. En dan moet je wel gewoon, houd hem eens voor je gezicht, dan zal ik hem even een foto van maken. Hoor. Dan moet je er wel 100 van hebben, dan hebben we nog een ander cocktailtje. Komt het ook overeen met hoe het vroeger ging? Ja, ik denk dat dat heel weinig uitmaakt. Ik denk dat ze vroeger wel meer vakmanschap nog hadden, want toen waren ze wel heel erg bezig met hoe kan ik zoveel mogelijk kilo's vangen. Maar wij zijn natuurlijk meer bezig van op welk moment hebben de gasten zin om naar het strand te komen om te kijken en hoe kunnen we ze dan een mooi plaatje geven. Merk je ook iets van de veranderingen in de visstand? Ja, ik heb het zelf natuurlijk nooit anders meegemaakt dan dit. Als wij een schaaltje hebben wat we met een goede fles wijn 's avonds kunnen nuttigen, zijn we heel blij. Maar soms komen er hier wel oude vissermannen langs die echt praten over dat ze vroeger echt kilo's met garnalen hadden. Dus in die zin is het wel iets minder geworden, denk ik.